50 euro. Nee, niks ervan, jongen. Als ik het ritje kan vinden. Extra lange rit. Extra soepele rit. Helemaal. Staat er wel op. Als je borst Het is daar wel een beetje dat je denkt van... Hey, waar heb ik die knikker gelaten? Een beetje dat plan. Dus 15 euro, prima prijs om mee te beginnen. Ik hoorde allemaal in elk geval wel voor 15 euro van allemaal. Ja, ik vind dat nou Lijkt me helemaal prima. Kom op, is die iemand anders? Ik heb hem al. 20 hoor ik aan de rechterkant. 20 en die man met die rare haren. Prima. hoor, dat is een kenner. Ja, dat is echt een kenner. Die weet echt precies waar hij het over heeft. 20 euro. Ga je hem teruggeven, of niet? Nee, 1998 hè, Jungpaul Rollercoaster. Ik haalde het niet verder dan de kwartfinale, moet ik heel eerlijk toegeven. Zo goed was ik daar ook niet meer. Dirk was daar wel heel erg goed in. 25. 25. Ik had samen met Dirk waar wij van Velocity vroeger. Hadden wij opgezet en toen waren we daar naartoe gegaan. Tenminste, het was eigenlijk een beetje dat we hier... We gingen naar Barcelona. En dat was het WK voor de fietsers. En toen won Dirk, die won naar de Elke. Nou, hartstikke cool. Kreeg hij een ticket naar... naar Toronto. Naar Toronto. Ja, ik zei ja, heel Sorry, Vancouver. Vancouver. Ja, precies. En dus Dirk die mocht er naartoe, maar toen waren we het jaar daarna waren we in Washington. Mochten wij ook een ticket weggeven. Nou, en dan hadden we hier dus elke keer georganiseerd. Dirk had hem georganiseerd, won ik hem. Mocht ik er zo naartoe. Maar ik had shirt net gewonnen. Maar never nooit dat ik natuurlijk op zo'n houten achtbaan, ik snap daar niks van. Links en rechts. 20 euro molletje. Nee. Nee, 25 euro. Oh, hier, kijk. Ah, 30 euro. 30 euro. 30 euro. Van die kamer niet weg. 35 euro. 35 aan de linkerkant. Ja, kijk eens. Dit is echt een collectors item. Dit Ja, 40 dus. 40. Je hebt hem al, wat is dat? Ik heb hem niet. Dat zijn de bedragen die ik graag wil. 45 aan de rechterkant. Het is inderdaad goud, hè? Het is goud. Kan ik niet zeggen. Hé, wat doe je? Kom op, man. Hij is echt de baan, dat kan ik toch niet helemaal. Ik vind hem heel leuk. 45 aan de linkerkant. Die meneer met die zonnebril. 50, kijk eens. Meneer met de zonnebril. Oh, de meneer met het gele shirt. 50 euro. 50 euro. Hoor je daar 51? Ja hoor, Dat is heel erg mooi. 51 euro. 51. Ram de Bos. 51. 51. Ja, 52. Je moet toch van hem kunnen winnen? Ja hoor. 52 daar zo in het midden. 52 voor allemaal. 55 euro. 55. Ja, kom op. 55. Ik heb de jongens uit Den Bosch nog helemaal niks. Normaal niet. Ze hebben me eerst gewoon opgeboden. Niks. Die zit op echt aan. Dat zou een mooie laag. Jullie moeten wel dwars zitten zo meteen 55 euro allemaal bij ons, maar ik zeg eenmaal, allemaal. Ja.